Dit is een Q-podcast. Top Tierlist met Gerben Tuurlings. Goedemorgen, morgen of avond, wanneer je dit ook luistert. Dank u dat je luistert naar deze podcast. Vandaag weer een goede aflevering over de blaadjes. Of merendeel roddelblaadjes liggen er ook voor ons. Hij is toch sterk in die intro's altijd. Wat een goeie intro. Altijd Ik was echt Sander, meteen mee met die intro. Ik was zo, Ik wou al damn. beginnen meezingen. Ja, Goeiedag. Ik had niet gedacht dat ik vandaag aan Nicole en Hugo ging denken. En dan is het toch weer gebeurd. Het is gebeurd. Ik ben hier vandaag ook met Milan en Karim. Dus wordt hier weer gezellig, hè? Yes. Zeker. We hebben hier van alles voor ons liggen. Het zijn merendeel blaadjes, maar ja, sommige worden ook wel gezien als de roddelblaadjes waar je zeker niet op de voorpagina van wilt staan. Dat is waar. Alhoewel, ik wil heel Alhoewel, graag... ja, Ik wil eigenlijk wel eens, ja. Ik ben blij dat we het alle agree, snap Ik je? ging zeggen, je wilt er niet op staan, maar je weet, als je op die cover staat, You're you really made fucking it. relevant, snap je? Misschien als You're we lief zijn voor de blaadjes nu, dat we wel allemaal een keer op de voorpagina mogen staan. Ik heb zo al vaak gedacht van... Ik ben niet bekend genoeg voor positief nieuws, maar ik ben wel bekend genoeg voor negatief nieuws. Dus ik zal het zo zeggen. Dat is echt waar. Als ik morgen coole, leuke shit doe, niemand gaat dat... Maar als ik morgen een gezin van 5 overrijd, sterrenacteur, snap je? Dan is het wel. Dan hebben ze mij wel, hè? Ik heb dat echt exact... Ik heb exact hetzelfde gedacht onlangs. Echt zo van... het positieve, dat gaat niet komen, maar... Q-DJ Karim Kediambiko heeft bababam gedaan. Zo, dan is het wel goed. Ik wil meteen de eerste pakken. Mijn favoriet van ze allemaal, waar ik ook het allerliefst van op de voorpagina zou willen staan, dan gaan mijn oma en mijn opa en allemaal zo trots op mij zijn. De dag allemaal. Dat was te ja. denken, ja. Dat hebben wij allemaal, denk ik. Toch? Ja. Okay, Wat er daarop staat, is nooit waar. Nooit. Maar ze hebben mij altijd, hè. Is dat zo? Ze Want hebben mij ik altijd lees mee, het hè. wel nooit. Ik kijk gewoon naar die voorpagina en ik denk, wauw. Crazy. No way dat hij dat heeft gedaan. Nee, maar dan... Maar verder lees ik niet. Nee, inderdaad. Maar ze hebben mij altijd mee. Dat is echt sensatieblaadjes. En ik vind dat altijd super interessant. Ken het? Wat is Marleen Valken nog aan het doen? Ken het? Fantastisch dit. Ze heeft blijkbaar iets slechts gezegd over de hond van haar buurvrouw. Like, give me the juice, right? Maar zo'n shit staat daarin, hè. Maar dat is echt, hè. En die 60-plussers, die eten dat op als koude koek, gewoon, hè. Heerlijk. Is dat hun doelpubliek, 60-plussers? Dat weet ik niet, maar ik denk wel dat dat toch wel meer een deel... Ik denk dat dat meer voor... is dat niet meer zo voor de Nina of zo? Is dat niet echt wat... Nee. Nina is iets jonger. hip. Maar je hebt zo echt een magazine die echt wel voor de oudere mensen is. Zo nog TV-familie, dat is ook voor heel oude mensen. Zijn jullie zo nog nooit verkeerd gequote geweest? Nee, sorry, Jawel. zo bekend ben ik nog niet. Jawel, maar dat doen ze altijd. Wat ook echt het kutste is van allemaal, is dat... Heel uw interview mag mega leuk zijn. En dan is die titel zoiets keistoem. Echt iets kut, waar iedereen van denkt, wat de fuck is dat nu weer? En Ja. niemand leest dat hele interview. Dus dan heb je eigenlijk gewoon een foto van je kop met een stomme quote erbij, die je eigenlijk niet eens hebt uitgesproken. En dan, ja... Exact, maar ik heb dat ene keer half voor had toen dat Acid zijn video uitkwam over de imitatie in Stergem. En heel die video lang was hij vrij lovend. Doet dat goed, ça va, ik vind het grappig, goed gedaan. Maar juist dat ene woordje, dat zou ik nu zelf niet hebben gezegd, maar Aleis, de artikels, dit zou ik zelf nooit gezegd hebben. Ja, zo werkt En toen dat. dacht ik wel van, maar ik denk nu wel in zo de dag allemaal. Ik denk als je daar een interview in geeft, ik denk dat je serieus kunt verschieten van de quotes die ze Ik pakken. denk dat je echt op je woorden moet letten Ik denk daar. dat je helemaal geen interview moet geven aan de dag allemaal. Die zullen dat wel zelf verzinnen. Die zullen dat wel zelf regelen. Allee, die zijn zo blij dat AI bestaat, denk ik. Nu moeten die zelf die verhalen, die absurde verhalen niet meer Fantastisch. verzinnen. Dat is gewoon, verzin weer eens iets over Milan Meerten. Dat is echt gewoon, ja. Hey, Gerben, interviewtje. Ah, nee, ze biedt misschien. Gerben Teurlings ontwijkt. Ontwijk te vragen. Uit mijn buurt, vuile ratje. Wat? Maar we kunnen wel stellen dat dat allemaal zeker wel een roddelblaadje is. Ja, of course. Zeker niet alles wat daarin staat is fake, dat is totaal niet waar. Maar soms zijn de dingen wel wat absurd of uit context getrokken, wat wel wat jammer is. Maar het blaadje is wel iconic. Ja, Ik zou het wel hoog zetten, eigenlijk hier. same. Want Ik ook. Ja, iedereen kent de dag allemaal. Echt iedereen. Gelijk welke leeftijdsgroep, Ja. oud, jong. Je Maar- ziet dat overal wat ergens liggen. En ook al lees je het niet, zoals ik, je kijkt altijd wel naar die voorpagina. En je Ja, denkt maar zo, mijn vraag net ging zijn... Juicy. Ja. Is dat... Allee, for all I know...
kan dat gewoon blank pages zijn, all the way. Want ik heb hem nog nooit open gedaan. Maar die voorpagina is insane. Maar wat staat daar? Staat daar ook zo tv-nieuws in? Zijn daar sudoku's in? Ja. Waarschijnlijk ook zo'n tv-gids op het einde, een paar spelletjes op het einde. Dat deed ik altijd als kind Zo'n vroeger. strip of zo, van een kind Ja, of dat zo? staat er allemaal in, maar wat daar ook in staat zijn echt gewoon van die hele loze verhalen. Zo eigenlijk de verhalen die niemand iets interesseren, Ja. maar ze zijn er toch. Ja, maar ja. Heb je ooit al iemand, dat gaan we wel zien lezen? Heb je ooit al iemand een van deze boekjes effectief zien lezen? Nee, maar ik zie dat wel bij veel mensen thuis liggen. Ja, maar dat is zo... Ken je het? Vroeger gaven ze op de metro gratis metroboekjes. Dat heette ook metro. En dat was zo gewoon de shit. Nu is het op zijn gsm, maar zo echt zo 20 jaar geleden was het echt zo... Maar jij las dat die metro? Maar nee, ik bestond niet 20 jaar geleden. Allee, ik was 5. Snap je? Maar dat is echt zoiets van vroeger. En dan konden zo die boekjes echt zo... Dat was wel cool. Dat is zo iets om door te kijken. Ja. Zo in de wachtzaal van de dokter. Ga daar zo een keer inderdaad. zitten. Ah, wel, maar de dag allemaal. Ik denk wel dat veel mensen dat lezen. Ja, waarschijnlijk wel. Als de meeste van Ja, deze ik zou die ook zelfs. wel toch zeker op A of B zetten. Ik zou hem ook op A. S-tier vind ik niet. Nee, S-tier is too much. Kijk, we zullen ze op S-tier zetten als we alle 3 een keer op de voorpagina mogen staan. Ja, Ja, kijk, wel met voilà. een leuk nieuws. Nee, dag allemaal. Anders gewoon alle 3 samen met deze podcast en gewoon een foto. We moeten gewoon fout interpreteerbaar dingen zeggen nu. Ken je het? Nee. Ik ga gewoon snel op Milan, aanplaatsen. Gerben en Karim willen gecanceld worden met hun nieuwe inderdaad. podcast. Bon, de dag allemaal even op A. We zullen wel zien of we hem verplaatsen. Ja, iemand anders mag eentje pakken. Mag ik in? Ja, doe maar. Ik wil... ik zag die blinken vanuit de verte en De Joepie. de Joepie. Heerlijk. Er moet over de Joepie gesproken worden. Ik zeg het nu, S-tier. S-tier sowieso. Ik heb de S-tier Joepie altijd... als jonge tiener, gewoon zo jonge puber. Was dat heerlijk. Ja, en ja, we weten allemaal waarvoor dat we de Joepie lazen. Sex and Body. Sowieso. Ik kocht dat zelf nooit, maar je had altijd een meisje in je klas die de Joepie had. En zij las dan de horoscopen voor van iedereen. En dan de Sex and Body. En je dacht, De Joepie was wel de shit. zo. Ik ga de Joepie altijd dankbaar zijn, want via de Joepie heb ik geweten komen wat voor kusser ik ben. En, Kijk, voilà, zie je Welke zo. kusser zijt je? Passioneel. En dat was, het doelpubliek was echt wel gewoon tieners, jonge tieners. En dat ging ook gewoon heel vaak over celebrities en dit, dat. Dat las ik wel, zo af en toe. Ja. Tegenstelling tot de dag allemaal. Maar gewoon al die seksstories en zo lichte, pikante dingen. En dan zo. echt die testjes zo, dat je zo een hele pagina met zo 16 vragen en moest je zo van 1 tot 5, dan moest je punten optellen en dan, jij bent dit soort persoon. Dat is fantastisch. Dat is heerlijk, hè? Daarom. En zo jammer dat dat niet meer bestaat Ja, de eigenlijk. Joepie bestaat niet meer. Ik wou het juist zeggen. Maar Bestaat dat niet meer? Dat ze wist hebben ik dat nu pas voor Yes 2 keer teruggebracht. Ja, inderdaad. Ik heb daar Dat zo... klopt. Die hebben mij gestuurd, ik was daar zo blij mee. Ik zit dus in die Joepie met zo'n gigantische poster van Steffi en ik. Ah, dat is wel echt Dat, is een echt, live dat, was, goal. dat was echt een live goal van mij. goal. Dat was heel vet. Ja. Maar het bestaat niet meer, ze maken het niet meer. Damn, dat is zo spijtig. Ja. Was dat niet de vrouw van Jelle de Beulen die die de leider was van Joepie? Oh, dat weet ik Echt? niet. Dat zou ik ook echt niet weten. Geen idee. Ja, de politie zegt ja. Politie zegt ja. Zeggen nu productie of politie? Productie, maar at this point. Hij beslist wat erin blijft en niet. Dus hij is eigenlijk ook de Letterlijk, montagepolitie. Oké, ja, waar Maar zetten we dus, Joepie? ik zou Joepie sowieso op S zetten. Dat is gewoon zo'n groot deel uit mijn jeugd. Zeker in vergelijking met al die andere boekjes. Joepie is daarvoor. insane. S-tier, let's Je go! moet dat echt terugmaken. S is van echt- supergoed. Echt waar. Maar ook zo, Dat boekje... daar stond relevant. Allee, zo. Hoe zeg je het? Waar dat allemaal dan praat over zo de 6e figurant van thuis, praat Joepie wel echt zo over zo Selena Gomez en Ja, zo. ja, De exactly. relevante wel waar. Of celebrities. zo, Kim Kardashian is naakt gespot op vakantie. Ja, Dit, echt zo dat, dingen met dat je wilt En weten, echt ken zo'n je het? naaktfoto, maar wel geblurred. Maar je Met denkt, zo de wow, Joepie-sterretjes ja. op die tepels. Fantastisch. Nee, Joepie is goated, man. Joepie was Ik heb echt nu zin om goated. Joepie te lezen. Ja, ik krijg er ook wel meer en meer zin in als ik zo de sterretjes hoor en zo. Maar je hebt ook echt mensen die zo al die Joepies nog hebben liggen. Hè? Mensen met echt zo collecties aan Joepies. Misschien een beetje weird. Maar dat is bij al die magazines ook wel. Je hebt altijd van die rare verzamelaars, hè? Ah, verzamelaars. Ik ben er Maar zelf die eentje, Joepies, man. ja, die, Wat? goated. Pokémon-kaarten. Pokémon-kaarten. Amai, ik vind dat je daar vrij weinig content op maakt. Ja, maar... Dat is toch zo'n ding waar je veel Zet content je nu op aan kunt maken? judgen?
Want ik heb wel Yu-Gi-Oh kaarten. Maar ik heb Pokémon kaarten en ik Ah, ja, verzamel oké. eigenlijk... Nee, maar ik content over maken. Allee, hoeft niet over alles content te maken. Dat is Maar ik waar. weet niet, ik vind dat wel cool. En Maar wel, ik dat is betrap toch mij zo'n er ding, hè? zo vaak op dat ik echt zo naar die stomme unboxing video's kijk. Zo van, ik heb hier nu 3 pakjes. We gaan zien. En dan zo pakken ze die, wat is zo, de eerste 3 of de eerste Ja, dat is 5 zo- ervan. Dan steken die daarachter en dan zo super fancy zo. Oh nee. En dan, wauw, ik heb hier net een holographic Flaming Diamond ja. Charizard Pocket Joggadoggle. En ik ken er zelf niks van, want ik ben geen Pokémon guy. Ik ben altijd Yu-Gi-Oh geweest. Maar toch, ik ben zo hyped daarvoor. Alleen maar dat je dat nog niet kijkt. Jij kijkt toch wel pas op, Pokémon? ik ken het. Ik heb nooit Pokémon gekeken of met de kaart gespeeld, maar ik heb Pokémon Go kapot gespeeld. Aha, voilà. Dat heb ik ook Ja, al zie. gedaan. Maar pas op, ik ken het, maar Yu-Gi-Oh was altijd zo net iets beter voor mij. Yu-Gi-Oh! Sorry, Yu-Gi-Oh was echt voor de cool kids. Yu-Gi-Oh was Yu-Gi-Oh wel was vet, echt man. cool. Die Ik ben het er niet Weet je mee nog? eens. Je hebt een Maar gelukkig gaat het hier Bakugan niet ook, over Yu-Gi-Oh! Nee, dat is kaarten. waar. Wat was Bakugan? Waren dat kaarten of waren dat van die dingen? Nee, dat waren ook kaarten. Ja, toch, maar dat dat was, hebben wij ook gedaan. dat was altijd zo Pokémon tegen Yu-Gi-Oh! Ja, toen wel. In de Ja. tijd dat ik jong was, was dat wel echt zo Maar 50-50. nu als franchise is Pokémon Ja, een van de 100. grootste ter wereld. Ja. Maar ik blijf echt in mijn hart. Yu-Gi-Oh! is Yu-Gi-Oh! nog... Ik heb letterlijk een Yu-Gi-Oh! tattoo en Maar geen worden er Pokémon. nog Dus... Yu-Gi-Oh! kaarten gemaakt ook? Ja, want ik heb er onlangs gekocht. Voor mijn zoontje. ja, Voor zijn zoontje. Gewoon cultuur meegeven, hè. Oké, maar dus Joepie S-tier. S-tier, Ehm, no doubt. Waar zetten we de volgende? Jij mag de volgende kiezen. Ik ga Humo kiezen, omdat ik een band heb met Humo, zoals jullie weten, denk ik. misschien. Ja, weten we Ik zeker. niet. Vertel eens. In een tijd heb ik voor Humo 10 weken lang grappige covertjes gemaakt over de Actua. En die waren heel grappig. Ik heb daar heel lang mee gelachen. Daar waren wel Maar een paar... covertjes op social media dan? Of, Op hun socials, Ja. op hun Instagram en TikTok, waren er video's van mij die dan passeerden van de dingen die in de week gebeurd waren, die ik dan op een grappige manier in een cover vertelde. cool. Dat was heel leuk. Dat was ook veel stress, want ik moest altijd met de Actua bezig zijn en ik Ja. moest zo een lied vinden dat daarmee te maken had. Dat was wel heel ja. challenging, maar ook wel heel leuk. En sowieso, toen ik die mail kreeg van samen Humo te werken, was dat wel cool, want ik vind Humo wel een cool blad. Het ding is nu wel... ik vind dat het ietsje minder in de rest van de dingen plakt of zo, snap je? Maar het is niet, je kunt zeggen dat het niet echt een roddelblaadje is, maar er zijn ook wel... Het is wel meer ook een blaadje waar dat ze vaak lachen met BV's of Ja, vaak... maar het is toch gewoon een gerenommeerd magazine. Ja. Als in- Maar dat vind ik helemaal niet, sorry, maar er is echt Ik vind nu ook wel de laatste jaren dat wel veel minder is geworden. Ik denk dat de Humo vroeger, don't shoot me, maar echt zo, ik weet niet, iets meer credible was, maar dat nu ook wel zo'n beetje... Oh nee, ik vind dat wel nog altijd vet. Maar Het is- nog altijd credible, maar ik heb zo het gevoel Ja, toch. dat Ze ze zijn zo, toch- dat ze soms zo... ze proberen zo soms te veel dingen te pushen, heb ik het gevoel. Ja, maar dat is me nog ook niet opgevallen, maar... Met die Humo's Poppel en zo, en dan met de Rockrally. En Ja, dan met, voilà, maar die dingen zijn top zo bij wel- Humo is wel echt Ze distancieren zich een gewoon mooi van de rest brand. van, Maar van deze inderdaad, tafel. vroeger deden die zo van die festival-interviews. Ik heb daar zo ooit eentje gedaan toen ik 15 jaar was. Toen heb ik de microfoon uit Average Rob zijn handen getrokken. Zo zijn jij bekend geworden, jij. Ja, nee. Dat was zo een van de eerste keren dat er iets van mij viraal is gegaan, ja, inderdaad. Maar ik wist dus niet wie Rob was. Ik had geen clue. Ik had ook al veel te veel gedronken om een microfoon uit iemand zijn handen te nemen. Maar ze hebben heel dat filmpje, alles wat ik daar zeg, hebben ze allemaal gebruikt. En ik ben toen de meme van de maand geworden. Ja. Ze hebben mij heel de terug laten komen. Dus daar ben ik de humor nog steeds dankbaar voor. Dat vind ik nog steeds hilarisch dat dat gebeurd is. Dus dat vind ik wel jammer dat ze dat niet meer doen. Zo van die goede, zatte mensen interviewen op festivals. Ze doen dat nog steeds, hoor, Gerben. Ja, Ah. ik zou het Ze niet doen dat weten. nog steeds. Ik zie het wel minder voorbij komen. Ja, maar het gaat minder viraal of zo dan vroeger misschien. Dan moeten ze Maar beter ze social zitten team nog aannemen. steeds, ze waren op tour ook. Ze is waren het? op Werchter. Ja, En dan moet ik het gewoon checken. Dat ligt aan mij. Sorry, humor. Ja, Ja, het is, dat het kan is wel. gewoon nog niet. Het is nog gewoon nog niet tot uw For You-page gekomen. Maar Sorry. dat gebeurt wel nog steeds. Maar niet met mijn Rob, of course. Maar pas op, maar ze Humo zijn is wel, inderdaad wel ze solid. lanceren Ja. wel mensen. Hè. Het zijn wel lanceerders. Hè. ja. Rob is ook Jij? door zijn talent. Ik, hè. Snapte? Dus het is wel... Ik heb wel veel respect voor Humo. Ik blijf het wel hebben. Dus ik ik had- zou ze wel hoog willen zetten. Cowboy Henk altijd vroeger in de Cowboy Humo. Henk? Mijn oma had dat Dat ken thuis ik liggen, niet. de Humo. Dus dat was echt een moderne oma. I don't know. Allee, nu besef ik dat van, hoezo had jij de Humo liggen thuis altijd? Elke week
Ja, dat is toch een week... Allee, weekblad. Ja. Zo weinig boekjes lees ik dus. Dus elke week lag dat daar een nieuwe Humo bij mijn oma en ik altijd zo Kamagurka en Humo Cowboy Henk lezen. Maar wat En is zo- Cowboy Henk? Ken ik Cowboy de Henk is een strip. Maar zo, en vroeger in de Humo was zo Cowboy Henk zo licht zo rode oortjes bijna. Ja, Ken je ja, het? dat was wel zo ook wat- dat was echt altijd een zo- beetje zeg- uit het randje. Ik besef nu eigenlijk dat ik hou gewoon van de dingen die seksueel getint waren. Dat is echt insane. Ik heb echt issues. Dus dan moeten we Humo op ST. Want ze hebben ook wel, Allemaal dat ik zeg Cowboy Henk. een oog voor succes of zo. Nee, first of all, ze hebben mij gescout. Nee, maar zo als in een tijd... Kabouter Wesley was toch in de Humo? Ah, ja, juist, dat was nu, ook daarvan. Nu is Sociaal Gebabbel in Giel. Average Is in de Humo. Rob. Ze zijn ook echt gestart met zo al die festival-interviews. Exact. Kabagurka. Snap je? Jerome hebben die ook zo. Ik denk dat Jerome ook wel zou kunnen. een duwtje in de rug van zijn carrière heeft gekregen door humor. Want die Ik maakte ook tekende tekeningen. zelf die strips over Ja, van Kamagurka en Cowboy Henk Dus thuis. Jerome heeft ook veel met humor en zo. Dus die hebben wel, die hebben wel een oog voor talent en Ja, shit. En die, ja, dat is die wel was- echt die hebben waar. wel al veel goede dingen gescout. S-tier. Voilà. S-tier. Boven Joepie? Alles wat jullie net hebben gezegd, Nee, dat komt niet eens in de toch? buurt van de dag allemaal. En dan zouden die Nee, op dat is aan wel moeten waar. zetten. We Dat is moeten wel nog facts. S zetten. Dat is wel facts. Humo S-tier. Nu ik erover nadenk, daar hadden we eigenlijk niet eens over moeten nadenken. En de Humo is echt wel gewoon De S-tier. humor is echt wel... Ja, voilà. Humo en Joepie nu een S. En dat is niet omdat dat van DPG is, hè, mannen. Juist, dat is van DPG. Vergeten. Vergeten. Wow, nee. Wie vindt dat we dat hier van boven... Ah ja, oké. Dan kunnen we verder nu. De volgende. Ik ga er nog eentje pakken. Eentje die ik ken. Wat ik eigenlijk nog wel een leuk blad vind, eigenlijk. Flair. Maar dat is Flair. Flair. De Flair. Het is eigenlijk nog wel een girlsblad, maar op zich vind ik het altijd vet wat die doen. Die doen zo de ratings van outfits op zo de grote evenementen en zo. Ja. Die doen zo... Ja, nog wel vette shit of zo. Ik heb minder een feeling met Flair op dat vlak, maar de receptjes van Flair, want ik kook heel graag. Ah, Go die it, hè. receptjes ook. Ja, maar online vooral. Ik weet niet, misschien ook in het boekje, maar nogmaals, ik lees amper boekjes. Maar kun je ook zo echt zo Flair online als je waar. receptjes zoekt. En die hebben echt lekkere receptjes. Nee, die hebben echt wel nog goede... Ja, echt goede dingen. Dat wist ik Amai. niet. Maar er is wel één klein dingetje dat nu pas is gebeurd, of waar dat mensen achter komen. De Flair zou namelijk een groot procent van hun boekje schrijven met AI. Oh, Oei, wow. oei, oei. Ja, dat Maar is, nu onlangs nog maar dan dat is nog. onlangs naar buiten gekomen. Ik weet ook niet of het helemaal waar is, maar het was in ieder geval nieuws. Dat stond in de dag allemaal waarschijnlijk. Maar ik heb het wel gehoord. Moest dat zo zijn, zou ik het wel jammer vinden. Want ja, een journalist zijn, je hebt wel een beetje credits, je hebt waarden en normen als een journalist. Want je zet mensen soms heel slecht of heel goed. Ja. Dus dan vind ik ook dat je wel die dingen zelf moet schrijven en niet door een AI-bot. Hoeveel gebruiken jullie AI? Niet. Echt Niet? amper. Ja, om rare Ik foto's ken te veel ontwikkelen. mensen die het heel veel gebruiken. Ik gebruik het echt amper. Onlangs kwam er iemand naar mij op Doer. De enige persoon op Doer die mij herkend heeft van mijn video's. En die vroeg, Milan, eerlijk. Hoe vaak gebruik je ChatGPT voor het schrijven van die covers? En oprecht niet, want ChatGPT is heel slecht creatief. slecht. Ja, nee, dat is waar. Creatief is die echt trash. Maar wacht, nu nog, hè? Nu ja, nog, dat is hè? waar. Maar Tegen ja, volgende week. ChatGPT is wel Maar dus- heel goed in... Als jij zegt van, die weet perfect, die heeft miljoenen artikelen online staan waar hij uit kan kiezen. Die kan gewoon een ander artikel meenemen en gewoon zeggen van oké, verschrijf over dit een verhaal en die doet dat. ja, maar dan nog, ik heb het al gevraagd hoor, maak eens een kleine kortfilm. Of help mij eens, ik heb dit idee. En dan is dat echt zo plot twist als in zo van, ik ben uw vader en zo, maar dat past toch niet in het verhaal. Dus, het is echt slecht. Zo Star Wars dingen. Ja, zo echt I dat. am Zo. your Ik ken het, father. voilà. Allee, bon, We bref. mogen eigenlijk blij zijn dat we er nog niet zijn, want we zijn binnenkort allemaal onze creatieve jobs kwijt. Ja, denk ik, inderdaad. door Maar dus ja. jij voor een mail of zo, jij gebruikt dat niet voor... Nee, omdat... Het ding is... Iedereen weet dat ik dyslexie heb, met de mensen waar ik contact mee heb en zo ook. Dus, boeien. Dus er moeten daar wat fouten in zitten. Dan Ja, weten ze als- oké, dat is Sorry, echt maar ja, scherp. voilà, ja. als ik dat door ChatGPT laat doen, dan ben er gegarandeerd van dat die mensen mij terugsturen. Sorry, maar dit is met AI gedaan. Maar ik heb dat ook soms zo gewoon... what's Zo the een big deal, bepaalde snap je? vibe dat je zo net zo... Ook al is het een formele mail of zo, toch zo net die persoonlijke touch Ja. dat je daarin kunt steken dat AI misschien nog niet kan. Ofwel ben ik echt gewoon een boomer. Nee, en- dat is het griezelige. Hè. AI kan leren hoe dat jij praat en hoe dat Ja, jij ja. doet. En... Ja, maar stil. Ik ben sowieso wel... Eng, hè? Ik ben enorm weinig fan van formaliteit, heb ik gemerkt. Ja. Ik heb nu ook zo in zo mijn business deelte van mijn leven, elke mail dat ik stuur, maar zelfs zo naar zo mensen waar ik eigenlijk formeel zou moeten zijn, is dat wel zo...
Oei. Maar soms En zo, pakt dat wel. Hey, en zo. Allee, zo in plaats van beste, zo van die kleine Yo. dingen. Maar beste is ook wel echt outdated. Ja. hè? Wie schrijft er nog beste bij Hey, een ik mail? soms wel echt... Naar de bank. Nee, ik ben Wat? vaak, Ja, als hi, je niet Sarah, weet tegen wie dat ken je het? praat. Nee, dan doe ik ook wel hey. Ja, echt? Ja, ik ben ook wel... Ik snap je wel. En ik sluit altijd Voor een mijn mails lening af bij de bank met, ga ik beste zetten. zo. Dat ook wel. Ik sluit mijn mails af met cheers in plaats van met vriendelijke groeten. Ik vind Wow, zo, dat is cheers, dat is wel echt... Dat is wel sassy. cheers, Milan. Kate? Of vroeger wat ik deed op een NIF, maar dat durf ik nu niet meer, want nu is het wel echt professioneel, is ik sloot mijn groeten af met de emotie dat ik had. Dus als ik zo naar mijn prof vroeg voor zo uitstel van de taak met hoopvolle groeten. Of ken het zo van, ik ga niet kunnen komen aan de les, want ik heb COVID met snotterige groeten. Constant van dingen. Ik vond mijzelf hilarisch. Ja, oké, ik snap het wel. Dat heeft wel iets, maar nee, I could never. Om terug te Na komen. zo'n groepsgesprek dat je zo niet leuk vindt met passief-agressieve groeten. Milan, get it done. Oh, dat heeft wel iets. Dat Dat heeft ga ik wel wel echt iets. meenemen in de Dat is toekomst. toch leuk? Ja, dat kan wel. Maar om terug te komen op de flair. Wat doen we ermee? Ik vind de flair een leuk blaadje. Ze hebben leuke dingen, zeker voor vrouwen. De receptjes zijn nice. Wat we doen... I want to give it some B. Zo'n Ik B. dacht aan C. Ik ben ook eerder naar een B aan het neigen. Oké. Maar het ding is, ik heb nog nooit echt... Van al die andere blaadjes heb ik wel al eens een keer een heel artikel gelezen. Van de flair niet. Ik denk eigenlijk dat ik al meer in de Flair heb gelezen dan de dag allemaal. Ik- Dus, ja, ik denk ook dan zou wel. ik het misschien ook wel op B zetten. Ja? Ja, eigenlijk, er staan er wel echt goede dingen in. Oké. Toch? En dan in die recepties, zoals gezegd, en dan Ja. die outfitchecks en zo. Het zou mij kunnen animeren als ik niet altijd een gsm in mijn hand had waar het hele internet op staat. Ja, dat is eigenlijk ook wel nog een ding. Wat boeit het eigenlijk nog, de boekjes? En ze Ja. staan online. Ja, Ja. maar dan nog gewoon Maar ze zijn ook aan hard innoveren, copy, hè. dat is anders. Dat voelt anders. Ja, dat is wel waar, maar Stel je voor... wij zijn niet van die tijd, toch? Nee, maar stel je voor, ofwel krijg je een post van de Flair of de Dag Allemaal op een Instagram-pagina, ofwel staat je op de cover. Die cover is toch wel nog different, hè? Ja, dat is wel waar. snap je Maar dat is wel vooral omdat... Ik struggle vooral met het feit dat mijn grootouders niet... Snapte? Die hebben geen besef... Niet dat ik Marlon Brando ben, hè. Maar die hebben geen besef van zo... Dat ik op TikTok gewoon nog af en toe zo'n keer een toffe video heb, dat af en toe mensen zie. En dus zolang ik niet op de papieren versie van maar de dat Nemo is zo. sta, gaan die nooit weten dat ik zo wel een beetje sava bezig ben of zo. Dat is echt een... Maar ja, wij vergeten dat Maar dat soms, is echt. maar dat is echt een... dat zijn gigantisch veel mensen Amai. die niet op social media zitten en echt nog hardcopies en boekjes kopen, hè? Bij mij wel echt niet. Mijn oma is echt mega hip. Die Echt? stuurt Maar alles ja. wat ik doe, stuurt die naar mij door. Die denkt altijd dat ze daarop reageert, maar die stuurt eigenlijk gewoon in berichten naar mij. Ah, nee, mijn oma denkt nog steeds, elke keer als ik een story post, ik heb dat al 16 keer uitgelegd, als ik een story op Instagram post, denkt hij nog steeds dat ik dat naar haar persoonlijk stuur. En dan is die ambetant dat ze dat maar 1 keer kan bekijken. Want vooral als ze daar 1 keer op tikt, staat dat niet meer van boven bij haar Instagram. En ik zeg, dan moet je mij opzoeken, kun je dat nog eens bezien. Maar stuur dat gewoon nog eens door. Oh, gotta love him, though. Gotta love her though. She makes an amazing meatloaf. Dus dat wel. Ik ook, ze. Dus ja, van de flair. Wat een flair. Oké, Oké, maar is pak er mijn nog maar beurt. eentje. Dan ga ik... Vanaf nu? Ik ging één pakken, maar dan val ik gewoon weer in mijn stereotype van de boekjes. Dus ik ga P-magazine skippen. Mijn hand was al klaar. Milan was al klaar om die P-magazine te pakken. Ik ga voor de Nina. De Nina. Ik weet zelfs echt niet goed wat dat is. Ik ook niet, ik heb dat genomen omdat de tante van mijn vriendin Nina heet. Dus bij deze shout-out naar u. Maar omdat niemand weet wat dat Nina is qua boekje. Hoe is de tante van uw vriendin? Is dat een toffe? We gaan die gewoon raten. Oké, we gaan de tante van uw vriendin Stier. weten. Oké. Vertel eens een beetje over haar. Maar echt? Oké, dus ja, dat is de tante van mijn vriendin. Toffe madame. Ja, maar we gaan dit niet echt doen, nee. hè, Maar ja, natuurlijk niet. Ja, ik weet nu al meer van de tante van zijn vriendin dan van de Nina zelf. Dat is wel echt waar. Maar ja, de Nina is dat... ik denk dat dat iets vrouwelijk is. Ga het Waarschijnlijk. opzoeken. Het klinkt vrouwelijk. Ja. Ah, ja, ik heb dat inderdaad... Juist, ik heb De dat... magazine van HLN wordt hier ingefluisterd. Wel, ik heb dat al zien staan als je zo scrolt op HLN en ik ben zo wat door artikels aan het gaan. Dan staat er inderdaad zo soms de Nina boven. Of soms opent je zo'n artikel en dan is dat Nina. Maar is dat niet zo meer het ja. showbiz gedeelte ervan of zo? Dat is het stijlblad. En dat gaat echt voor vrouwen. Dat is echt zo... Voilà. Het is echt voor en door vrouwen ook, dus...
Dat is het. En niemand van ons is die vrouw. Ja, dat is wel... Wat moeten we dan doen? Maar de Flair was ook... Toxic masculinity. Dat is niet waar, want we hebben de Flair wel Nee, opgestoken. dat is wel waar. Maar no, we're gonna De cut Flair that. doet gewoon een betere job met alle doelgroepen Promoten, aan te marketing, raken. ja. Dus dat Inderdaad. zou ik zeggen, de Nina is minder... Nina is gewoon veel onbekender. Maar ik moet wel zeggen, op HLN zijn dat wel ook vaak de iets meer juicier stories. Ja? Dus ja, toch wel. Toch? Want als je dan op de artikel klikt, dan springt je zo naar het Nina-tabblad. En dat is in paars, denk ik ook. Dus ja, ik weet niet, dat spreekt mij aan. Dat popt zo meer. En je denkt zo, juice. ja, op die manier. Dus, maar ik ken er wel weinig van, dus ik zou het ook gewoon... Ik zou het solid op D zetten of Ik zo. zou het zo ergens, gewoon in het midden, want we kennen daar niet te veel van, dus we Ja, mogen niet daar judgen. ja, ook. voilà. Ah, wel, gaan we hem niet gewoon op C zetten? Want zelf D is een beetje meer naar beneden. Ja. En aangezien we er toch niks van kennen, gaan we Oké, neutraal ja, blijven. maar wel onder Flair. Dat moet wel, want Sowieso, Flair doet het sowieso. wel echt beter. Oké, fair. Oké. De volgende. Jij gaat het pakken, denk ik. Ik ga het wel pakken. We zijn er rond aan het kruipen. Maar SP-magazine is super fout. Ik herinner Maar mij... wacht, is dat niet met naaktheid en zo? Maar nee, is dat niet zo de soft playboy van Vlaanderen Ik of denk zo? het wel. Maar je kunt daar wel een Maar nu tepel in zien, ondertussen of niet meer. Ik denk dat dat ook al... Ja, Pas op, ik weet hè. het niet. Is dat nu niet met minder naaktheid dan vroeger? I seem to remember dat ik als kind wel excited was over een P-magazine, omdat ik misschien een tetje kon zien. Ja. Of ben ik daar fout in? Hier Maar ik denk staat- dat wij dat dachten. Maar ik ben niet zeker. Nee, maar ik denk dat het wel de soft version van de Playboy Ja, is. Want voilà. hier staat actualiteit op de voet gevolgd door bloedmooie vrouwen, gloednieuwe auto's, vervuldigde gadgets, de meest opmerkelijke film, games en techwereld. En er staat ook als eerste klik op hun website Babes. Dus wacht. Dus dan basically- Maar echt wel een mannenblad. we Echt. hebben net een Nina gehad als een vrouwenblad. En dit is gewoon pure Ja. mass. Zo echt zo auto's, Yeah. bier, tetten. Heerlijk. Maar die hebben ook ik heb pas een video gezien waar die Fabio, de rapper, interview. Ja. Dat vond ik ook echt een mega leuk interview. Dat was kei tof gedaan. Dus ik vind het wel... Ze zijn een beetje meer hip aan het worden ook. En hun blad is gewoon de soft version van de Playboy. Ja. Ga ik wel goed op eigenlijk. Maar, Ga ik wel maar dat goed heeft op. wel zo een negatieve connotatie gekregen doorheen de jaren, omdat dat zo... Ja, ik weet niet, ik heb dat gevoel wel. Als mensen over de P-magazine praten, is dat zo'n beetje, I don't know, Dat is zo niet- wat fout inderdaad. Maar, allee, ik vind dat niet. Ah, ja. Het is, ja, Het is Maar een ligt dat stijl. openlijk in de boekenwinkels? ja, Dus kinderen kunnen daarin bladeren en er staan dan naakte vrouwen in? in principe wel, denk ik. Ik denk dat wel, ja. Maar ik denk echt niet dat er daar zoveel naaktheid nog in staat. Hè. Eigenlijk moesten we al die boekjes hier hebben. Ja, Dan konden we zelf eigenlijk judgen. Ja, de koffiekoeken mochten we proeven. Van dit mogen we helaas niet proeven. dit mogen we van helaas niet magazine. Maar de omschrijving klinkt leuk. Ik vind Maar dat ze online ja. ook wel coole dingen doen. Want we kunnen wel echt zeggen dat online tegenwoordig ook 50% is van Ja, het bedrijf of als course, blad. of course, of course. Dus ik vind, klinkt nice. De P-magazine. Ja. De P-magazine. B of zo? Toch wel. Ik zou dat B? zo bij... Je was zo... Ik vind B wel hoogst, hè? Je was zo, de Flair is zo de vrouwelijke variant, de P-magazine, je hebt niks anders. Nee, maar we kennen allemaal wel veel meer van de Flair dan van de P-magazine. En Wel dat waar. zegt ook wel veel. Moeten we hem dan op C zetten? En Ja, maar misschien dan de wel, Nina hè. wel een beetje naar beneden. Ah ja, dan moeten we dat doen. Ja, sure. Ik vind dat fair. Ja, oké. Ik ben op zich wel akkoord. We zetten Nina op D en we zetten P-magazine op C. Maar nu dat je dat vertelt, zo de softe versie van Playboy, ik heb daar wel nog een fun story van. Allee, maar ook... Oei. Maar allee, fun. Nu ga je echt denken van, jij wordt echt een seksgeobsedeerd kind, hè? Dat denken wel heel de podcast. Ja, nee, oké, maar ik vind wel de moeite om te vertellen. Dus als kind, ik denk dat ik pak zo een jaar of... Pak 12 was of zo, ken het? Dus je begint zo wel te puberen. Ja. Dat begint zo wel te komen. Mijn ouders weten dat trouwens niet, dus als die naar de podcast luisteren of kijken, bij deze weten die dat nu. Genaaid. Maar dus, wij waren ergens in Kortrijk, ik weet niet meer waar, en mijn pa had daar een afspraak, vergaderingen of zo. En wij waren mee, dus ja, wij waren buiten aan het spelen met al die kindjes, bla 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 bla. En om een of andere reden zat ik in een papiervuilbak. Zo een container vol met As papier you en do, dinges. hè, ja. Ja, dat natuurlijk als logisch. klein kind. Maar, wacht, want dat liep overvol. Dus ik dacht zo, what the fuck? En ik doe dat open en ik zweer het jullie,
dat zat vol met Playboy-boekjes. Maar echt vol met Playboy-boekjes. My man found Mordor. Wacht, dus mijn mind is blown. Ik begin daardoor te bladeren. Ik denk, wauw, zo echt een wereld die voor mij open ging. Ik had daar al veel van gehoord, maar nog nooit gezien. Dus ja... En ik denk, mijn pa, wij moesten binnen een half uur vertrekken of zo. Ik denk van, hoe ga ik dat meekrijgen naar huis? Ik heb dus legit 3 van die boekjes in mijn broek gestoken. T-shirt erover. Gewoon zo stijf gelijk een pinguïn in die auto gestapt. Stijf gelijk een pinguïn. Stijf gelijk een pinguïn. Echt zo aan het waggelen naar die auto. Mijn vader had niks door. Ik dacht van, wow, ja, heartbeat 175. Wat heb ik dan gedaan? We waren thuis. Ik dacht, ik kan dat hier nergens opbergen. Dus... Ik had een kamp in de buurt. Ik ben naar dat kamp geweest. Ik heb een put gegraven. Ik heb al die boekjes in die put gelegd. Aarde erover. Natuurlijk, een week later wou ik dat gaan bekijken. Dat was helemaal beginnen vorten en aan het afbreken. Ja, door de regen en zo. Nooit bij stilgestaan dat papier is en dat afbreekt in die dingen. Dus ik heb er echt zo 1 dag, 2 dagen van kunnen genieten. Ik zat wel elke dag in dat kamp. My man went through so much trouble for some booby. Maar dus, bij deze, dat heeft mij wel gevormd. Respectable. Dat heeft mij wel gemaakt tot de man dat ik nu ben. De lengte dat een 12-jarig kind doorgaat for some nipslips. Maar ik ben... Ja, dat is wel echt een legendary moment. Ik ga dat nooit vergeten, echt. Voilà. Maar dus, ja... Spijtig dat je maar 1 dag hebt van kunnen genieten. Ja, wel. Maar, ja... Eerlijk, als je daar nu over nadenkt, dat moet echt dirty geweest zijn. Wie heeft die boekjes daar ten eerste weggegooid? Wat hebben die met die boekjes gedaan? Ik raak dat aan als klein kind. Ik steek dat in mijn broek. I mean... In je broek, what was I thinking? Als je het nu zo terugvertelt, klinkt dit eigenlijk allemaal niet zo heel nice. Maar toen was dat zo'n avontuur echt goated. Ja, ik zou het iedereen aanraden. Wij hadden aan mijn rode oortjes. Wij hadden zo'n rode oortjes test liggen. Ja, als ook die shit, maar nu is alles staat gewoon online. Hè. Dat is hetzelfde niet meer. Goeie story. Ik ga de volgende pakken en dat is ook de story. Hey! Dus deze die ken ik echt wel helemaal uit mijn hoofd. Heb ik heel vaak gelezen, want mijn mama had hier een abonnement op. Mijn mama was zo een meid, ja. Maar Mama, als je kijkt, als je luistert. Zet je ooit al van deze boekjes gekomen? Met Steffi of zo? Ik kan me niet inbeelden dat jij Ja, nog de Flair, nooit een keer een artikel de hebt Flair gehad. sowieso, de Joepie ook. Oh, wow. De dag allemaal, denk ik misschien ergens een keer in het midden, maar ik weet dat niet meer zeker. Zo een klein hoekje, De zo Humo rechts ook. van onder. Zo, ken je dit? Ja, zo, de voorpagina, De absoluut Humo niet. langs nog, want mijn grootouders toch tegen mij, zeg, zo uitgesneden zo, zeg Milan, is dat geen vriendin van u? Omdat ik zo met vertel van mij. En zo Steffi. Ken je het? En dan zo'n artikel van Geniaal. Steffi, dat zo, praat voor influencer zijn en shit. Ah ja, voilà, kijk. Ja, nee, ik denk in de... Maar ja, daar gaat het niet om. Het gaat niet om in de boekjes te komen, hè. Nee, dat is waar, maar dat is toch wel, dat is ook zo wat de andere kant van de munt. Ja, dat is wel een leuke validation. Maar ik vind deze boekjes, je weet als je hierin komt, dat is allemaal iets meer roddelblaadjes. Oké, niet allemaal, maar die hebben meer segmenten of zo. Ook, dan gaat het over fashion, dan gaat het over humor, dan gaat het over dit, gaat het over dat. Terwijl op zo'n HLN, dat is wel soms kut. Of, allee... Zo'n nieuwsblad, zo'n HLN. Ja. Maar dat is zo... Die knippen altijd de raarste dingen eruit. En die hun titels zijn altijd nog heel veel fouter. Dus dat is... Ja, dat is waar. Dat is Dit echt altijd zo van... clickbait, hè. Ja, je komt daar maar eens in en Ja. dat is niet Maar echt ik heb het erg. gevoel dat de story wel zo'n beetje... Is dat niet zo de tegenhanger van de dag allemaal? Zo Exact. basically hetzelfde? Ja? Exact. Ja, toch hè? Ik zou die ook op A zetten, want ik ken de dag allemaal goed. Ik ken vind de van story. niet, want de dag allemaal is nog altijd iets meer goated dan de story. Ik heb zo het gevoel dat de story zo de new player in the game is. Ja, dat is wel waar. De maar- new De, kid in de town. dag, ja, voilà. Maar De de new kid on the block. En dag allemaal is echt zo de OG. Echt zo van... Maar de story gaat ook internationaal. Ah, is dat zo? Die doen ook zo van die segmenten die over internationale artiesten gaan, waar de dag allemaal gewoon echt nationaal Vlaanderen, blijft. ja. Vlaanderen. Dat allemaal is heel Vlaams, hè. Ja, dat is zo. Kijk, A, als je dat op A wilt zetten, ik kan ermee leven. Wat De doen story we? op A. Ja, nee, ik weet het niet, maar dat is wel echt zo een boekje. Nee, ik dacht dat je S bedoelde. Nee, A ben ik No super Omdat je- way. dat is ook zo'n boekje, dat is hetzelfde als je bij de dag allemaal van voor de frontpage komt. Iedereen kent de story. Ja. correct. Het is wel, it's up there. Voilà. Ja. Oké, doe Nog, het. ja. Ik ben oké met wel A. onderdag allemaal, maar wel nog altijd A. Ja, oké, fijn.
De volgende. Mijn beurt. Ik weet zelfs eentje niet wat dat is. Ja, we weten alle drie niet wat die is, dus Maar ik let's heb just zo- get it over with misschien. Weet je wat, ik ga deze dan pakken. Ik ga al beginnen zoeken. Ik ga beginnen met Blik. Wat is Ik heb Blik? het gevoel dat dat zo'n magazine van de Aldi is of zo. Zo, om een beste conservenmaaltijden van de week aan te duiden. Nee. Dat bestaat niet meer. Sorry. Ah, echt? Ja, dat bestaat al niet meer van 2002. Sorry, ik ben geboren in Wat? 2001. No way. Ja, oké, ken dat let's not rate this then, hè, toch? Blik, ja, wacht. Blik was een Vlaams roddelblad rond de showbiz en televisienieuws met extra aandacht voor schandalen dat werden uitgegeven door Magnet magazines. De redactie van het blad werd opgedoekt op 17 september 2002. Amai. Oh. Damn, dat is echt al oud. Hier is één van hun covers en daar staat gewoon een normaal meisje. Amelia is dat. Ja, ik Dik, zie- lelijk en papperig. No way. Dus klinkt wel niet als het liefste of braafste magazine. Maar dat is echt zo dag allemaal on steroids. Ja, precies. Nee, 2005, shit flyed, hè. Maar eerlijk- Dingen gingen... Je kwam daar gewoon mee weg, hè. Dat is ook zo. Die boekjes, je had het door de social media niet. Hè. Die boekjes, dat was waar je het mee moest doen. Hè. Dat is wel echt zwaar. Damn. Ja, ik zie hier wel nog allemaal dingen van Blik. Het is Dik, papperig en vet, wat was het? dik, Insane. lelijk en papperig. Fantastisch. Hier sta ik eens op de frontpage van de Blik, zeg. Maar ze hebben precies wel nog een Instagram-account. Ja? We gaan het even checken. Oké, hè. Sorry, ja, ja, toch- we hier toch bezig We're gonna do zijn. some research. Want anders kunnen we er echt niks over zeggen. We waren net geboren toen, toen Ja, ze inderdaad. gecanceld zijn. Nee, ja, ik kan me herinneren dat ik het ooit wel heb gezien, maar ja, dat zijn ook gewoon die typische kleuren. Dat geel, dat rood, dat... Maar nee, kijk deze. Jij bent een slut. Dit is een van de covers weer. Victoria Beckham zegt tegen haar zoon Brooklyn: je bent een slet. Heeft ze gelijk of niet? Oké, dit is echt dag allemaal on steroids Ja. and I don't like it one bit. Het is Nee? gewoon echt... Nee, Dit het is too is much. echt heeft wel iets. Heel Het is, hevig. pas op, het is wel heel extreem, maar pas op, daarnet zijt je ook wel met de meest extreme frontpage gekomen, denk Maar ik. Celine Dion eet enkel pillen. Sorry, maar waarover gaat dit? Maar ik wil al die mensen ontmoeten die dat hebben geschreven. Onze lesbische liefde. Whitney Alsjeblieft, Houston's als beste iemand vriendin. thuis Fantastisch, dit. Nog een blik. een collectie Blik heeft liggen, let us know, stuur die Put it on frontpages S door. tier, man. Ja, de S-tier is crazy. De Ik wil S niet van gecanceld worden. steroids. Want dit is wel... Ze zouden mij echt hebben liggen, hè. Ik zou Ik zou ook, opening dat dat is wel boekje. echt sensatienieuws. Kom, Insane, hè? geef mij nog een paar frontpages. Ja, kom, je moet die wel delen met de wereld. Gewoon dat we een goede Lelijke judgment hebben. commentaar op transgender dochter Silo. Laat mijn kind gerust, ça va? Ja, Snap ik? Savan nog? Boer zoekt vrouw, babe. Sexy Sarah van Boer Stefan. Zo zag je haar nog niet. En ja, dat is naakt. Dus de Savan, dat is basically Joepie. P-magazine. Ja, of P-magazine. Nog eentje, kom, nog een goeie. Echt zo de Victoria's grootste. Secret. Dikke meisjes zijn nu ineens wel welkom. Wat? Topmodel Cara Delevingne. Delevingne. Het drugsgeheim. Dus dat gaat weer over iets van drugs. Dus Maar Cara iedereen- Delevingne 2002, was die 12 of zo? Ja, iedereen wordt daar gewoon super slecht gezet, dus hè? Oké, dus Hey, daar wil er pas niet op, in het is- voorkomen. Nee, je wilt er niet in voorkomen. Maar om te lezen, dat moet wel echt... Ja, dat must moet have been fun. die gegeven hebben. Maar dat ze. klinkt toch nog ongeloofwaardiger als de dag allemaal. Weet je Nee, wat ik me tuurlijk, ik zou het afvraag? wel lager zetten. Weet je wat ik me afvraag? En ik kan niet wat... Stel, je studeert 3 jaar lang journalistiek. Je maakt uw thesis of whatever, ken het. En je doet echt een onderzoek en je leert echt zo ethisch omgaan met verhalen, storytelling. En dan gewoon gaan wekken voor de blik, jong. En ten is van interviews afnemen en gewoon sensatie. Je bent een slet. Je gaat toch niet goed gaan slapen of Dik, zo? lelijk en I don't know. papperig. Ja, voilà. Zolang het de rekeningen Ken het? betaalt, I guess, I don't know. Maar Ja, Ik zou hem gewoon heel laag zetten. De blik, goed dat het klaar is. Ja, voor de blik. voilà. Ik wil er geen blik Maar meer op werpen. ik wil misschien wel één editie I've lezen. been trying to Gewoon make that joke for like the past 7 minutes, man. Maar Let's go. misschien op E. Goed. Net geen F. Ja. Maar E, oké. Oké, de volgende. Milan, pak hem maar. Ik ga TV-familie pakken, want ik heb van Feeling nog nooit gehoord. Maar is TV-familie niet zo gewoon het boekje waar dat je alles op kunt zien staan van zo... TV-gids van en de zo, hè? TV-gids? Ja, ik heb ook dat Ik gevoel. denk wel dat ze soms ook wel senseren, hoor. Ja? Het is ook een beetje dag allemaal story vibes waarschijnlijk. Ik denk het ook. Maar minder bekend,
Maar ik herken wel. Allee, Ik zie het wel, ik zie het als ik zo in zo van die kraswinkeltjes binnen ga. Ja. Ik zie het visueel voor mij. Ja, ik ook wel. Ik Maar zie Echt het daar in dat gewoon hoekje. een basic blad. Gewoon niet over de top. Gewoon Nee, maar- weetjes, leuke Ja. dingen. Niet te veel roddelen. I don't know. TV-familie is, in mijn hoofd is dat wel echt... Die kwamen toch zo een dag later uit dan de andere en die namen gewoon de shit van de andere roddelbladen en maal 17 of zo. Maar ik zou het echt niet weten. Dat was echt... Allee, Maar is vroeger dat zo? dat was echt gossip, man. Ja, ik weet niet, als je die titel zo ziet, TV-familie, en ik zie dat ook voor mij, ja, ik zou denken... klinkt van, jij braaf. ja, voilà, dat is zo... Alle tv-gids en een paar leuke weetjes. Dat is en- wel, in mijn hoofd is dat wel zo. Dat is wel zo... Lea Thijssen, ruzie met dochter, ken je het? En dan zo... Je bent een slet. Dus die pikken eigenlijk al de halfware verhalen van de dag allemaal in de story en die Ja. maken die nog erger. Ja, maar ook wel very fun to read, of course. Oké, Esti, dat klinkt geweldig. Nee, dat gaat, want, sorry, als dat fun to read is, dan is Blik ook S-tier, hè? TV-familie, waarom kunnen wij eens geen artikels samen doen? Voilà, exact samenwerking. Ik zou het dan ook op E, D of E zetten, Ik zou persoonlijk. het F zetten Want als je dat zo hoort. ja, Die dat is wel... letterlijk geen... Sorry, oké. plagiaat en dingen stelen is gewoon wel omdat next ze zo, level. omdat Dat ze is zo echt... staal... Allee, ik weet niet, waarschijnlijk zullen die journalisten ook wel hard werk leveren. Maar ik zou het ook... We hebben ook... Je moet dat snappen in de tv-familie. We hebben F nog openstaan. Ja, sorry, man. Maar nu is het ding Blik boven TV-familie. Blik boven tv-familie. We've decided. Ja, En oké, hey. weet je waarom? Omdat Blik knows when to stop. Ja. Snap je? Op 2002 zeiden zij, weet je wat mannen, Dit kan niet meer. We gaan het gewoon niet meer doen. Zij zijn verder aan het gaan. En de TV-familie blijft denken, ja. En Blik is een originelere naam dan TV-familie. Ja. Dus F-tier. Oh, sorry, Het is ook gewoon TV-familie. misleidend. Ja, TV-familie, sorry. Ja, dat klinkt echt als een gezellig boek dat je met de hele familie kunt lezen. Ja, even Maar, af. dus toch niet. Maar ja, de laatste. F van En misschien geeft deze no. ons een betere feeling. Want het is niks Oh minder my God, dan de Gerrit. feeling. Gerben is on fire met de woordmopjes vandaag. Insane. Ze zijn ook al niet zo moeilijk. Ze liggen Ze letterlijk voor zitten me. direct voor je neus. Maar anyways, de feeling. Ik heb er wel van gehoord, maar ik kan het zelfs niet voor mij in mijn Ik heb ook het gevoel dat dat een vrouwenblad is. Of ga het misschien eens opzoeken voor een ook. oudere Ik wil het doelgroep. voor me zien. Ik weet het echt niet. Laat het ons zien. Milan is het er wel even aan het opzoeken. Gaan wij een beetje gissen wat het is? Met een beetje Nina Flair, denkt jij? Wel, ja, maar misschien als je de feeling... Het klinkt zo joepie-achtig ook. Ja, ook wel. Ja, dat kan het ook nog zijn. Ah ja, ik moet gewoon magazine doen. Ja. Het is heel stijlvol, precies. Dus het is ook weer een vrouwenmagazine Ja. waarschijnlijk. Beetje Nina-achtig dan. Ja, het is zo. Ken het? Het ziet eruit als een magazine waarin dat je dingen over menopauze kunt lezen. Ja. Snap je? Gelijk de Flair dus. Ja, zo. Ik voel me nog steeds vrouw. Of ken het? Zo. Nee, maar ik snap Mijn het tweede wel. puberteit. En dan zo... Of zo iets zo... Ik kan zo keiveel bijleren over witverlies, heb ik het gevoel. In de feeling. Dus dat is een beetje... Het ziet er vrouwelijk uit. Het ziet eruit als een magazine voor vrouwen boven de 30, 35. Maar ik ken het nog minder goed als de Nina. En de Nina staat al op D, dus ik wil ze niet slecht zetten. Maar het de ziet er feeling, hè. wel meer credible uit dan de Nina, denk ik. Ja, maar het ziet er wel ik kan echt het als mij niet... een stijlvol Ik blad kan het uit. mij niet voor de geest halen wanneer ik het al heb gezien in van die krantenblaadjes. Nee, Dat is ik toch ook echt niet. zo'n boekje dat bij zo'n schoonheidsspecialist ligt. Ja, of zo, voilà, bij zo'n inderdaad. dermatoloog bij de of zo. kapper zo. Ja. Ken je het? Voilà, voor vrouwen die van zichzelf houden en zich willen verzorgen en Ja. zo een beetje Ja, maar daarmee ook klasse. En dat is feeling, nog wel hè? leuk, maar daar hebben Leuk wij geen gevoel. feeling mee. Dus Nee, de feeling... oh my god. Ja. De feeling is niet feeling. Wat doen we? Zetten we hem naast Nina of onder Nina? Zetten we hem naast Blik is wel heel heftig. Nee, nee. Naast Ik zou hem naast Nina zetten. naast Nina? Ja. Het leuke blaadje tijdens de kapper, hè, van welke hairstyles zijn nog in en wat moet ik doen om mooi te zijn. Heb jij al veel de feeling gelezen? Ja, wel, blijkbaar. ziet dat wel. Nee, maar ik wil wel mooi zijn of zo. Dus dan, Hoe kan mijn man weer verliefd worden? top 10 vegetarische tips van de week. Dat vinden we ook sowieso in, ken je het? Probeer geen vlees te eten. Ja, voilà. Oké, we hebben een mooie tierlist gemaakt. We hebben op S-tier de Joepie en de Humo. Op A-tier de Dag Allemaal en de Story. Op B de Flair. Op C het P-magazine. D Nina en de Feeling. Op E Blik. En F, sorry jongens, TV-familie. Het spijt ons echt heel hard. Ja, het is wat het gebeurd. is. Het is gebeurd. Ja. Wel solid. Ik ben heel tevreden met deze ranking. Ik ook, echt. Zeker, echt. Joepie moest gewoon op S-tier. En Humo ook. Ja. Echt een goede rating deze keer. Check zeker ook onze andere podcasts. En tot de volgende keer. Ciao. Bye.
Q. Q Music.